Oh, wat maakt zijn zo lonely? Ja, hij je komt niet met zijn bro Fox. Ik was een beetje disappointed in hij bro, maar niemand praat van mij. Ja bro, meneer Nomme was wijzig. Hij bro, ik denk ook zo man. Maar nee, we gaan ons gaan later praten. Oh, ja. Je gaat zien jongen, lullt je mond top bij me bro. Ay man, the poor boy daar man. Hou kak. Hij moet vastgetrekt worden in de jongens. Hey, bro, lijf niet, bro. Aan het zeepje ook mee bro. Jean Paul. Ay man, die ken uit die man. Oh, ik kreeg wat je. Hé, hij denkt allemaal, een baas in die kroeg mee bro. Ach man, die man. Ik zie het, mijn bro. Ik zie het zo online houden die shop mee bro. Ga bestaan nog maar zo. Ik zie niet, het is daar waar die bootjes zo omkomt. Lul raken. Hij praat laag van mij, mijn bro. Zie nog maar. Nee man, die mannen kijken lachen van mij man. Zie niet. Als ik man, nee man, die is zo klinkt die chance. Hey bro. Ik kan een bro, die man is kunnen van hem ook zien. Wala bosa. Zeepje. Hoeveel zijn we bro? Als echt. Long time me Long bro. time no see bro. Woi man. Long time no see me bro man. Ja, we gaan zo just do it binnen man. Nee, Wat is het nou? Zit je in top van mijn bro zat. Dan mama zit je in. Oh, ma zit je in. Sorry man. Jongen lang mas again. Ah, man. Nee bro man, je niet Risla aan je 5 bro Risla man. Swak. Maar wacht. Ik het nog toe, je man, dat ik gewoon weer zo. Praat op mijn naam, alleen zij geniet het. Wat ik is bitter, dat ze pushen, alleen zij vergiet het. Raakt ze nog kwaad omdat ik uit je fucking bitch gestikt. Je gaat zien jongen, lullt je mond top bij me bro. Follow on, hoe zei hoe lacht Ito naman ay awan sa binsak locals app sa ube awan ko. Alas al ni club. Say bro van mij man, kom Vergeet ik show mijn kawita, focus aan de teken. Als die mij wat zij is, weet ze als ik in jou ben bij. Zij zweeg zoals luta, ik zoals luta. Pad zij is een riet, ik boes kan wakker en relax met boeta. Allemaal weet dat ik is luta. Isra! Wat zei Isra! Isra, man. Jij Hey bro, wat het ons gemaakt man. bro, je kan niet zo zeggen man. Hey bro, dat is hier echt man.